De autocrosswedstrijden in Kolm op Peeskemanje binnen een groot begrip in de autocrosswereld. 4000 mensen kwamen erop aan. Oh jongen, ik ben zo blij dat ik hier heen kom. Oh, heerlijk. Eindelijk de geur van benzine en uitlaatgassen en lekker alles weer in de neus. Heerlijk. Het is een van de 3 wedstrijden die in Kolm rijden wordt. En mensen hebben er weer zin in. Het is weer de eerste wedstrijd van het jaar. We hebben een lange winterstop hebben we gewoon. En alleen maar lachende gezichten hier. Die zien naar spanning, sensatie op het circuit. Een van de rijders is de 16-jarige Renske Scherjon. Voor haar begon het net heel goed na de winterstop. Ja, nee, klopt. Ik stier op een beeld. Ik ben in de bocht, eerste bocht naar de tweede bocht. Ik weet het precies. Ik ben herkend, maar ik hield gas en ik stier er in 1 keer. Maar ze jouwt de hoop net op. Hopelijk kom ik nog wel in de finale, want ik mag nog 2 keer rijden. Dus. De volgende race kwam ze vol de finish en had ze de finale hellen.